Krav Maga is een zelfverdedigingssysteem dat opgezet is door het Israëlische leger, het Israëlische leger, en dat heeft geen regels. Jiu-jitsu, wat we daarbij combineren, dat is een Japanse vechtsport, al heel erg oud, veel meer met tradities. Gaat ook veel nauwkeuriger op bepaalde technieken in om ze goed te kunnen toepassen. En we combineren dat hier in self-defense in nieuwe technieken. Hoe ben je in aanraking gekomen met de sport Krav Maga en Jiu-Jitsu? Dat is in 2009 geweest. Ik was op zoek naar iets nieuws. En toen was op televisie een serie NCIS en daar speelde een actrice in. En die deed Siva? dat. Siva, inderdaad, Siva. Ja, dan vergeet je dat niet meer. En toen had ik iets van, hey, dat is vet. En toen ben ik dat op gaan zoeken. En zo ben ik in contact gekomen met Krav Maga. Hoe ben je in aanraking gekomen met de self-defense lessen? In ieder geval via Charles. Charles is een kameraad van mij, al bijna 30 jaar dat ik Charles ken. Is uiteraard op een gegeven moment met zelfsport of verdedigingssport begonnen, waaronder Krav Maga en Jiu-Jitsu. En op het moment dat hij hier begon, heb ik besloten om ook mee aan te sluiten en mee te gaan doen. Dus dat is februari dit jaar geweest. Ik heb eigenlijk een behoorlijke tijd gejudo'd. En toen ik daar eigenlijk mee gestopt was, zocht ik eigenlijk wel nog iets anders. En in de trant van zelfverdediging leek het wel heel erg leuk, omdat ik natuurlijk altijd, met judo pak je iemand vast. Hier heb je ook dat stoten en het schoppen een beetje ertussendoor. En dat leek mij wel interessant om ook een keer te proberen. En wat voor voordelen kan het hebben voor fysieke en mentale ontwikkeling? Mentaal zelfvertrouwen. Ze lachen als je ziet, lachen om te zien hoe mensen binnenkomen en dan gaan we slaan en dan merk je er een beetje de angst erin zitten. Wij doen dus nu op de maandag, maar ook op de zaterdag trainen en dan zaterdag met name echt alleen combat en dan zie je, dan gaan ze er volop op. Dus ze zijn over die angst heen om geraakt te worden. Dat is ook een van de redenen dat we helmen gebruiken. Fysiek gezien merk je ook dat de mensen leniger worden, nieuwe spiergroepen ontdekken, omdat je bent continu bezig. Het is niet statisch. Je bent bewegingen aan het doen, je bent nieuwe technieken aan het doen. En dus het is voor het totale plaatje is het een heel ook een leuke workout. Bij Krav Maga is het eigenlijk heel erg het idee van je gaat nooit naar de grond. Dus we hebben ook heel weinig grondtechnieken. En hierbij is het meer het idee van je probeert niet naar de grond te gaan, maar statistisch gezien gebeurt het gewoon heel vaak. Dus houden we er rekening mee en proberen we daarom zowel grond als staande technieken te doen. En als je nou deze sport met judo vergelijkt, wat is dan echt het grootste verschil? Nou, bij judo mag je absoluut niet slaan en schoppen. Je mag wel iets gemeen zijn, maar tot zekere hoogte. En hier leren we echt gewoon om volledig gemeen te zijn. En dat heb ik ook al gemerkt in de lessen af en toe. En waarom is het nou zo belangrijk voor mensen om eigenlijk deze lessen wel te volgen? Of deze technieken te leren kennen? Voor zelfverdediging op straat. Dus het is eigenlijk enerzijds heel leuk om te doen en anderzijds ook nuttig. Want als je op straat mensen op je keel krijgt die weet niet wat je kunt doen, dan heb je vaak een probleem. En met dit soort technieken leer je dat onder andere ook. Je bent gefocust met je maatje aan de sparren, technieken oefenen, lekker bezig zijn, een beetje incasseren, een beetje uitdelen. Dus je kunt ook je energie kwijt. Ik kan wel zeggen dat ik nou zeg maar, weet hoe ik me enigszins moet verdedigen op het moment dat ik aangevallen word. Gewoon op straat, zeg maar. Mijn grond- en worsteltechnieken en andere bijbehorende dingen, bijvoorbeeld de polsgrepen en zo, zijn wel een stuk verbeterd. Is het toegankelijk voor iedereen? Kan iedereen zich aanmelden, alle leeftijden? Nee, we doen het vanaf 18 jaar. En we kijken wel, op het moment dat we het idee hebben dat iemand dat wil gaan doen om bij voetbalrelletjes mee te gaan doen, dan doen we dat niet. Dus we zijn wel een beetje kritisch. En we zijn ook niet uit op mensen die willen meedoen om zoveel mogelijk mensen verrot te schoppen. Want dat is nu het doel van dit zelfverdedigingsspektakel. Hoe verwerk je de self-defense lessen in je dagelijks leven?
Nou, het is zo dat het is niet zo dat je heel anders in het dagelijks leven. Het is ook een groeiproces. Nou, ik merk wel dat sinds ik het ben gaan doen, dat ik oplettender ben op mijn omgeving. Ik weet het, als ik geluiden om me heen hoor, dan kijk ik soms wel om. Omdat ik toch wel bewuster ben van, er kan zomaar niets gebeuren. Ik denk wel dat ik eerder zou ingrijpen nu, ja. Dat ik meer zekerheid heb, ook mocht het er meerdere mensen zijn, zeg maar. Dat er bijvoorbeeld 3 man, 1 iemand aanvallen, dat ik echt wel eerder durf in te grijpen als dat ik dat durfde toen ik nog judo'de. Je hebt wel situaties dat als je s'avonds op de straat loopt, dat je ook naar dingen kijkt van dat zou vervelend kunnen zijn als je groepen hangjongeren en dat soort dingen ziet. Maar het is niet zo dat je nou paranoïde de hele dag over straat loopt van oh, is er iemand achter mij die me wil overvallen. Zou je zelf zeggen dat het een gevaarlijke sport is? Dat heb ik in het begin wel gedacht. Maar het is ook voor mij een groeiproces geweest. En je begint eigenlijk heel rustig en je bouwt het op. Hè. Je geeft ook zelf aan waar de grens ligt. En wat je kunt incasseren en of het te veel is of niet te veel is. Maar je merkt gewoon dat je in de loop van de tijd daar steeds harder in wordt. En dus meer kunt verdragen. En dus zelf ook net iets meer doet als dat je eigenlijk voorheen zou doen. Dus ja, je verlegt elke keer zelf je grens. Nou, af en toe lijkt het er wel op, maar op zich, je gaat goed met elkaar om. Je hebt bescherming. Het is echt wel dat je af en toe elkaar flink een goede stoot geeft. En ik ben echt wel vaak thuisgekomen met blauwe plekken of dat ik denk van, hoe kom ik hier nou weer aan, weet je wel. Dat ik last heb van ergens iets, maar dan denk ik van, oh ja. Het misverstand bij vechtsport in het algemeen is dat het geen teamsport is. En ik ben het daar niet mee eens. Vechtsport is iets wat je samen doet met trainen. En zeker zelfverdediging, want je ziet, we slaan elkaar, maar je moet wel respect hebben voor elkaar dat je elkaar niet het ziekenhuis in slaat. En we corrigeren elkaar ook, dus het is een teamaangelegenheid waarbij we elkaar proberen tot een hoger niveau te krijgen. Dus het is niet gevaarlijk, het is net zo gevaarlijk als je het zelf maakt. En dat is als je gewoon niet oplet en geen respect hebt voor elkaar. En jullie beginnen met een groet, sluiten jullie daar ook mee af? Ja. En wat houdt dat precies in, die groet? Nou, dat komt eigenlijk vanuit het Krav Maga. Dat betekent buig en dat is ook een stukje respect tonen naar elkaar. En dat doen we inderdaad ook voor de afsluiting. Maar voordat we een afsluiting hebben, hebben we ook altijd heel kort even een evaluatiemoment van wat is het belangrijkste leermoment van vandaag, van de training. Dat we daar ook voor elkaar iets mee opsteken. Het belangrijkste is dat we er heel veel plezier in hebben. En dat hebben we. We hebben een hele leuke groep. Op de zaterdag zijn we nu sinds een aantal weken ook begonnen om combat training te doen. Dus echt de gevechtstechnieken alleen maar te trainen die we op de maandag qua techniek verder perfectioneren. En ja, voor de rest zien we er wel. We hebben in die zin geen stappenplan van we willen heel groot worden, want we doen het niet vanuit het commerciële oogpunt. Het is echt gewoon, we vinden het leuk om te doen. En we vinden het leuk dat we het kunnen aanbieden. En op het moment dat het zou groeien, dan zien Mike en ik verder wel hoe we het gaan invullen. De helm die we dragen heeft als eerste doel dat we realistischer kunnen oefenen. Omdat het uitgangspunt is, je vecht zoals je traint. En als je alleen maar traint om te raken in de lucht, dan heb je ook een redelijke kans dat je op straat dat ook doet. Dus we hebben iets van, we gaan met helmen trainen, dat je ook kunt voelen dat je impact hebt. Daarnaast beschermt het natuurlijk je gezicht. We gebruiken beenbeschermers, omdat je ook veel schop- en traptechnieken doet, zoals je nu hier achter ziet. Nou, als je dat niet veel oefent, dan schop je hele benen kapot. Dan hebben we MMA-handschoenen. Dat is ook een beetje de bescherming van je knokkels en je tegenstander. We dragen een bitje om te voorkomen dat je tanden tegen elkaar aan klappen. We hebben ook polsbeschermers om als we verdediging tegen bijvoorbeeld mesaanvallen doen, dat we het eind van de avond niet hele beurse polsen hebben. En we hebben een IDF-vest, dat is dat zwarte ding wat je bij ons hebt gezien met onder andere trappen. Hebben we ook met gevechten aan, dus zodat we ook echt flink door kunnen halen. En dan kun je knietjes geven, trappen, noem het maar op. Ook om het qua aanvallen zo realistisch mogelijk te houden. Nou, ik ga nu ook even deelnemen aan de les. Kijken wat ik ervan ga bakken. Ik ga denk ik een antiverkrachtingstechniek doen.
ga ik doen. Stoppen. Haak, haak. Ja. Oh mijn god. Ja? Oh god.